Jess. Goedemiddag. Hey, kom allemaal lekker naar voren. Rond je gesprekken af. Neem een plekje in de zaal. We gaan beginnen met de tweede dienst. En gaan we natuurlijk beginnen met aanbidding. This is my testimony from death to life. 'Cause
grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the righteous. I'm justified. This is my testimony. This is my testimony. Sons and daughters, bought with blood and washed in water. Sing the praises of the Spirit, Son and Father. Our God will finish what He started. Yes, our God will finish what He started. This is my testimony from death to life. Grace rewrote my story. I'll testify by Jesus Christ the righteous. I'm justified. This is my testimony. This is my testimony. Kerk zingt, Jezus, U verdient alles.
You will do what
Wat een krachtige naam is de naam van Jezus. Die naam en door die naam mogen we vrijmoedig komen bij God. Boldly staat er in het Engels. We mogen komen bij Hem in zijn troonzaal. We mogen weten dat Hij onze Vader is. God, onze Vader, door het werk wat Jezus heeft gedaan. En omdat we mogen komen, mogen we ook met God, met Jezus samenwerken. En Hij nodigt ons daarin uit. Onder andere in gebed. En gebed is zo'n mooie plek om te mogen zijn en een ding wat te mogen doen. Het is de plaats waar we zeggen, Heer, we kunnen het niet zelf. We kunnen het niet alleen. We weten niet wat er morgen gaat gebeuren, maar U wel. En U bent God en U heeft alles in Uw hand. En U bent degene die bepaalt. En we bidden ook met elkaar in City Life Church. Dat vinden we heel belangrijk. Het is een plek die we geven aan God van Heer. Wij zijn afhankelijk van U. Maar we bidden ook zeker voor elkaar. En dat doen we ook. We hebben gebedskaarten. En als je online meekijkt, dan is er een linkje waar je op kunt klikken om gebed te vragen. En er is een team wat dan ook 2 weken zeker voor je bidt voor dat onderwerp. En je kunt op de gebedskaart dus invullen. En bij de uitgang, straks is de uitgang aan die kant, dan kun je dat in de bucket kun je achterlaten. En we hebben ook dankpunten, want we zijn heel dankbaar voor wat God doet in onze levens. En we horen hele mooie dingen, mooie getuigenissen. Mensen die een huis krijgen, mensen die op een nieuwe manier God leren kennen en beter nog meer vinden. Maar er zijn ook heel veel noden en misschien sta je hier vandaag en zijn er dingen in je eigen leven, situaties of dingen in familie, in je gezin, op het werk misschien of misschien van de buren, van wie je dan ook op je hart hebt. Weet je, God ziet het en het is, God legt het op ons hart om met mensen bezig te zijn. En Hij wil voor nog veel meer dan wij, wil Hij echt verandering brengen in situaties. Zullen we vrijmoedig naar God gaan en Hem vertrouwen voor onze kinderen, ons gezin, voor onze vrienden, onze familie, voor ons land, voor ons Rotterdam. Laten we naar Hem toe gaan. Laten we bidden. Bid voor datgene wat je op je hart hebt. Vader God, dank U wel, Heer. Dank U wel dat we bij U mogen komen, Heer. Vrijmoedig, Heer. Dank U dat U onze Vader bent en onze God. Dank U dat U geen bidder laat staan, Heer. En het gebed van een rechtvaardige veel mag uitwijzen, Heer. Veel mag doen, Heer. Heer, want U bent hier en U hoort naar ons, Heer. En we komen nederig, Heer. En we beseffen, Heer, we kunnen het zelf niet. Maar U bent God. En U bent Heer. En U bent degene die beweegt in levens, Heer. Heer, ik roep Uw naam. Heere God, voor dat gezin, Heer, wat het moeilijk heeft, Heer. Die moeder en die vader die niet meer weten hoe verder te gaan, Heer. Heer, en voor die relatie, Heer, die misschien op klappen staat, maar U bent groter. En U kunt een weg maken waar er geen weg is. En U bent groter ook in ons land, Heer. En onze hoop is op U, Heer. We kijken op naar de bergen en van onze hulp komt van de Heere, onze God. U heeft hemel en aarde gemaakt en alles is in Uw hand. U heeft controle en U bent nog steeds degene die regeert. Heer, en zo leggen we het in Uw hand. Vertrouwen wij U daarvoor. En kijken we omhoog en weten we, Heer, U doet het, Heer. En U bent God. En Heer, we wachten op U. En we vertrouwen op U. En we kijken uit naar wat U gaat doen. U bent God en U bent hier. En dank U wel dat wij samen met U dit mogen doen, Heer. In Jezus' naam, in die grote naam, the mighty name of Jesus. Amen. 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 Yes. Gebed is zo krachtig. Absoluut. En weet je wat nog ook heel krachtig is? Is onze gave aan God. Alles wat wij aan God geven, daar zit ook kracht in. En ik wil, toen ik hiermee bezig was met voorbereiden voor vandaag, toen kwam 1 Bijbeltekst eigenlijk heel duidelijk naar voren. En die wil ik delen met jullie. In Matteüs zegt Jezus, geef het koninkrijk van God en het doen van Gods wil de eerste plaats in jullie leven. Dan zal Hij jullie al deze dingen geven. Dat staat in een context van geen zorgen maken. Dat de vogels in het veld, ze zaaien niet en maaien niet. Maar ze hebben altijd, elke dag weer te eten. En God zorgt daarvoor. En hoeveel te meer voor ons. De mens die God de kroon op zijn schepping noemt. Hoeveel te meer zorgt God voor ons. En ik heb dit ook, dit hebben wij ook met ons eigen gezin, hebben dit gewoon mogen ervaren. Dat op een gegeven moment hebben we gewoon de keuze gemaakt om God op de eerste plek te zetten. Niet alleen financieel, maar ook start je dag met God. Start met Hem. Het hoeft geen uren stille tijd te zijn, maar start met God. Dat je eerste minuten van je dag van Hem zijn. En
ook je financiën. Overleg met God wat je kan doen. En dan zal je zien dat God grote dingen kan doen. God, die beloftes, daar staat heel veel van in de Bijbel. Beloftes dat als wij dingen aan God geven, dat God terugzegent. En dat is zo gaaf om dat te mogen ervaren. En dat wens ik gewoon jullie ook allemaal toe. Dat jullie dat ook mogen ervaren, hoe God een zegende God kan zijn. Laten we ervoor bidden. Dank u wel, Vader, dat u een zegende God bent. Dank u wel voor alle zegeningen die we iedere keer weer ontvangen. Dak boven ons hoofd, eten op ons bord. Heer, en zo zijn er veel meer dingen die we krijgen van u. Dank u wel daarvoor. Heer, en ik bid ook een zegen uit voor de offers die mensen brengen. Heer, wat het ook is, dat het een veelvoud vrucht mag dragen, Heer. Dat mensen het zullen ervaren dat u er doorheen werkt. Heer, dank u wel voor uw genade en uw liefde. Dank u wel. Er zijn meerdere manieren om te kunnen geven. Er is een QR-code, die komt op het scherm. Die kan je scannen. Er liggen machtigingskaarten op de tafels. Die kan je invullen. Kan je bij de uitgang in de offerton stoppen. En we hebben ook een CLC-app. Heb je die nog niet, zou ik zeggen, download hem en installeer hem. Er staat als het goed is heel veel informatie in altijd. Over komende activiteiten. En ook daarin kan je geven. Ik zou zeggen, laten we lekker verder feest vieren met het achtjarige feest. Ik geef het woord door aan Erold. Dankjewel. Wauw mensen, kerk, gefeliciteerd met 8 jaar. 8 jaar CLC Rotterdam. Jawel, wie was erbij de allereerste keer in de informatieavonden op de Coolsingel? Later ging die failliet, dat is wel jammer, hè? Dat heette Bed. Dus dan zei je, wil je ergens wat gaan drinken met iemand? Je snapt hem al, hè? Ga je met me mee naar de Coolsingel, ja. Dus het was een beetje dramatisch. De eerste, we wilden de interesse proeven, peilen. Er waren een hele groep van Rotterdam die in Den Haag in de kerk elke keer kwamen. En is er niet een interesse voor een campus in Rotterdam? Maar de eerste avond was aardig goed gevuld. De tweede avond, om 8 uur begon die, waren er 3 mensen. Dus ik dacht, nou, dat is niet zoveel interesse, schijnbaar. Als dit is peilen of er een campus gaat beginnen. Soms moet je gewoon doorgaan als de Heer spreekt. Hey, ik wil vragen, Daniel en Wendy, kom even bij. Dus jullie willen ook wat delen over de journey en jullie journey. Zoals even welkom eten, jongens. Daniel en Wendy. Jullie hebben alles meegemaakt, hè? Dat klopt, Eel, dankjewel. Ja, vanaf de eerste dienst WTC en daarvoor trouwens nog een Celebrate His Goodness. En vanaf 2016 mochten wij de campus leiden. En dat hebben we met heel veel plezier gedaan. En afgelopen september was dat. Het was het moment dat we ook on stage kwamen en dat we hebben gezegd dat we een moment van rust mochten nemen. Die we ook wel echt even nodig hadden. We konden lekker bijtanken. En dat heeft ons goed gedaan. En we hebben ook goed kunnen nadenken en evalueren. Waar zijn we op dit moment? En om maar toch met de deur in huis te vallen. Ik hoop niet dat er een schok komt, maar ik denk dat, het wel, dat je het wel zag aankomen. We zijn eigenlijk tot de conclusie gekomen dat we op dit moment, in dit seizoen in ons leven, dat we niet meer kunnen geven wat nodig is om de campus te kunnen blijven leiden. En dat betekent dat we het campusleiderschap in overleg ook met Eelt en Mathilde definitief overdragen aan Henk en Siar. En Henk zit hier. Dus wat ik zei, ik hoop niet dat het als een schok komt. Ik zal je vertellen, in de eerste dienst hebben we deze mededeling al gedaan. En ik vertelde toen ook dat ik een keer iemand sprak die wat nieuw was. En we zien heel veel nieuwe gezichten die niet eens wisten dat Wen en ik al jaren gewoon hier campusleider waren. Maar dat zegt eigenlijk, ik vind het mooi, weet je, over de cultuur van de kerk. Dat we kerk bouwen we met elkaar, dat doen we echt met elkaar. En daarom, ik wil ook echt, als we terugkijken op die afgelopen jaren, hebben we zo ontzettend veel mooie dingen gedaan. Ik sprak net Maurice. Maurice, waar ben je? Ergens daar, oh, daarboven, ja. Maurice is ook iemand van het eerste uur. We hebben zoveel mooie dingen gedaan in de WTC. We hadden het net over, 40.000 kerstflyers verspreiden met de connectgroepen, weet je, omdat we een kerstdienst hadden. Nou, allemaal dat soort gekke dingen. Dopen in het open water, weet je, dat soort dingen. Mensen die wekelijks, weet je, hun keuze maken voor Jezus. Het was een reis van echt een grote eer. En vanaf deze plek wil ik daarom ook als eerste Eelt en Mathilde ontzettend, ontzettend bedanken. Voor het vertrouwen en het geloof dat jullie hebben gehad in ons, in het kernteam in Rotterdam. En dat we de ruimte en de vrijheid hadden om hier aan de slag te mogen gaan met vallen opstaan. En tot de plek waar we hier nu zijn. En van daaruit wil ik ook eigenlijk iedereen die deel is van City Life Rotterdam. Of je nou gewoon hier ooit een keer geweest bent, misschien net nieuw bent.
Maar in het bijzonder natuurlijk ook onze teams. Weet je, iedereen die vrijwillig deel is geweest van een team. Teamleider, connectgroepleiders. En zeker niet op de laatste plaats natuurlijk ons kernteam. Echt vanuit de grond van ons hart. Dank je, dank je, dank je wel. Want kerk bouwen, dat doen niet Wen en ik alleen. We zeggen dat wel vaker, weet je. Niet met de gave talent van een paar. Maar dat doen we met de offers van velen. Met iedereen die zijn tijd investeert. En vanaf die plek, weet je, kijk waar we nu zijn. En hoe mooi en hoe tof het hier is. En ja, weet je, de vraag is natuurlijk, wat ga je dan doen? Misschien dat je dat afvraagt. Misschien ook niet, maakt niet uit. Maar nee, we blijven in Rotterdam. We zijn deel van deze kerk. En ik mag ook blijven spreken zo af en toe. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. En ja, we zullen kijken tegen die tijd wat we nog meer kunnen oppakken. En wat de toekomst ons zal brengen. Yes. We horen het. Iemand roept worship en dat is eerder geroemd. Nou, daar zijn we natuurlijk mee begonnen. En daar komt ook eigenlijk alles vandaan, zeg maar, ons hart. En weet je, ik zei het vanmorgen al, een beetje quasi, maar als CLC Rotterdam zijn we eigenlijk een mooi, uniek zootje imperfectie bij elkaar. En weet je, met Jezus centraal. En ik denk dat we dat echt zijn. En misschien representeren wij dat ook wel gewoon. En weet je, titel of geen titel, we zullen gewoon zijn en blijven wie we zijn. Dus iedereen super bedankt. We gaan niet weg, we zijn hier. En ja, we kletsen. Ja, dan toch nog één belangrijk ding, want Henk en Sjaar nemen het over. Maar ik wil je eigenlijk vragen dat zoals wij onszelf gesteund hebben gevoeld door jullie allemaal. Alle support die gegeven is, het geloof, het bidden, het vertrouwen. Wil ik je eigenlijk vragen, laten we met datzelfde, weet je, die houding en nog gewoon een klein beetje meer Henk en Sjaar steunen. Want ik, absoluut, zij hebben het nodig. Weet je, ze hebben mensen nodig die naast hun staan in deze fantastisch mooie reis. Yes. Ja, zeker. Dank jullie wel, Daniel. Wendy, we zijn nou toch niet op de livestream, dus nou kan dat even. We zijn jullie heel erg dankbaar voor vele jaren van hard werken. We werken met heel veel passie. En je hebt een hele mooie kerk gebouwd. De Heer doet het maar. Geweldig mooie twee diensten. Er zijn zoveel mensen gedoopt. Alpha, Jezus hebben leren kennen. Zoveel mensen zijn jullie heel dankbaar. En zullen jullie dankbaar blijven. En we zijn ook heel blij dat je gewoon hier... Dit is je thuis en je doet wat je kan doen. En dat ene woordje net, weet je nog, Daniel, op de parkeerplaats. We liepen samen hierheen. En de rest moet je maar aan Daniel vragen. Het zou mij verbazen als je over 2 jaar nog niks doet met worship. Of jullie. Is dat een profetie? Of, Vraag maar aan de Heer. Vraag maar aan Henk, hij weet het nu. Alright, we zijn ze dankbaar. We zijn Henk en Sjaar ook dankbaar. Dankjewel Henk en Sjaar. Het begon eerst met 3 maanden, toen werd het 6 maanden. En toen werd het heel 2022 en nu weet niemand het meer. Zullen we ook Henk en Sjaar even bedanken voor hun... Ze stappen er toch maar in. En dat is ook weer dapper. Vraag maar een keer aan Sjaar. Ze heeft een droom gehad op de Battle College toen ze daar een jaar waren in Amerika. En dat ging een beetje hierover. De invulling van de droom begint zich langzaam te ontvouwen. Maar God was al wel aan het voorbereiden. Dus we zijn dankbaar. Ik ga gauw die kant op, want ik ga spreken. En hier zit nog iemand te pingelen. Gaat goed met je? Hé, hey, die vrouw van jou, ben je een beetje gek, hoor? Sorry? Die doet het zo leuk, man. Ja, zeker. Doet ze thuis ook leuk? Laat maar. Ze kan het hier in ieder geval. Speel maar lekker door. Het was de eerste keer tegen je gezegd dat ik je op een podium zo zag, eigenlijk. En je hebt het gewoon. Er is passie, er is vreugde, er is visie. En hartstikke gaaf. Ik moet dat ding opstarten. Gefeliciteerd jongens met 8 jaar, hè? 8 jaar. En even kijken, deze moet ik hebben. Oh, jij blijft doorpingelen. Ja, dat is leuk voor Rotterdam, hè? Dus, hou we niet op met het pingelen. Dat is leuk. Doe maar hoor, dat beviel wel goed de eerste dienst. Dus, hey, we gaan een beetje spreken over het jaarthema. Is dat oké? Okay? Here is our hope. En heb je genoten van de, ik hoop het, van de vision film? Ja? Een beetje genoten van de film? Oké, nou, ik hoop het. En van het jaarthema, ik denk dat we een heel mooi thema te pakken hebben. Here is our hope. En daar wil ik nog wat op doorgaan vandaag. Is dat oké? In het woord. Zullen we bidden? Vader, dank u wel, Heer, voor uw aanwezigheid. Uw goedheid, Heer. We zijn u dankbaar dat u hier bent, dat u uw huis bouwt, Heer. We zijn u dankbaar voor 8 jaar
al zoveel mensenlevens veranderd, aangeraakt, thuisgekomen bij u, in uw huis. Heer, we danken u voor de komende 8 jaar, voor de komende tijd die voor ons ligt. En we geloven u voor een mooie, groeiende kerk. We geloven u voor nog heel veel mensenlevens die aangeraakt en veranderd worden door uw liefde, door de boodschap van uw hoop in Jezus' naam. En Heer, we spreken uit ons denken is alert, ons hart is open om te horen wat de Heilige Geest wil spreken tot ons allemaal. In Jezus' naam, amen. Een nieuw begin, hè? 8 jaar. 7 is, weet je wel, is rust dan, hè? De 7e. Ik weet niet of je dat zo ervaren hebt, maar dat is dan... En dan 8e jaar, dan begint het weer. Dan begint een nieuwe seizoen. En ik geloof dus dat 8 jaar, het 8e jaar is een speciaal jaar. Ook voor deze kerk. Voor ons en voor ons allemaal. Ik ben benieuwd naar wat God heeft voor ons voor de komende tijd. En hoeveel mensen we nog mogen helpen. Ik ben heel erg dankbaar voor de visie die we hebben. Heel kort gezegd, we zijn ervoor als mensen. Ik hoop dat je hem uit je hoofd kent. Om mensen te helpen om Jezus te vinden, God te vinden zoals die werkelijk is. We zijn ervoor om ze te laten helpen ontdekken hun nieuwe identiteit. De vrijheid die God geeft als je zoon of dochter van God wordt. En dan gemotiveerd door zijn liefde. Niet omdat je op een roostertje staat, maar omdat je aangeraakt bent door hem. En je wil iets betekenen, dan wil je het ook weer doorgeven. Een verschil maken hier in de kerk, in het bouwen van ons huis. En in de wereld waar we in leven. Ik ben daar dankbaar voor en ik geloof er echt helemaal in. En dus elk jaar hebben we een thema en deze keer, zo'n beetje najaar, dan vraagt het team al aan mij, heeft u een nieuwe jaarthema op uw hart? Dus daar bid ik dan altijd voor, hier is our hope. Een paar mooie teksten en waar die op gebaseerd is, het jaarthema staat op Romeinen 15. Ik wil met je een paar mooie teksten over hoop lezen. Uit de NIV, dan staat het iets mooier. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him. Dat staat er in de Nederlandse Bijbel niet altijd bij. As you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. En het is zo mooi dat God wil je hoop geven. In de kracht van de Heilige Geest wil hij dat je overstroomt zelfs met de hoop die de Heilige Geest geeft. Maar er staat bij as you trust in him. Als je vertrouwt op hem. Daar waar we beginnen te vertrouwen, die wandel van geloof en vertrouwen in de Heer. Ik heb vroeger wel eens gesproken, de vijand, een van de dingen. Als die ons vertrouwen in God kan aanvallen, dan gebeurt er iets wat je niet fijn. Hij is uit op je vertrouwen. Als iemand vraagt, wil je meehelpen in de kerk en je kijkt naar je agenda en je tijd, de echte vraag is vertrouwen. Als je nadenkt over financiën en bijdragen om de kerk te bouwen, de echte vraag is niet heb ik het, maar is het vertrouwen. Zal de Heer zegenen als ik deze stap neem? Vertrouwen in zoveel dingen. Als we op hem vertrouwen, dan begin je te zien dat je leven begint te focussen. Je komt dichter bij Jezus, je komt dichter bij de Heer. Je zegt, Heer, maar daar leef ik voor, daar. En dan begint het vreugde te komen. En begint de hoop te komen. Als je je richt op hem. In 1 Petrus 1 staat ook een hele mooie. En binnenkort, ik had al met Michelle net over gehad. Binnenkort, jij gaat eigenlijk ook bij jou moeten vragen. Gaan we dat lied zingen, Living Hope. Zo heet het lied toch, Living Hope? Ja. En dat is, deze tekst is zo mooi. En binnenkort gaan we dat zingen. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope. Er staat hier loving hope, maar het moet zijn living hope. Staat bij jullie wel goed? Into a living hope. Wat gek, staat hier verkeerd. Through the resurrection of Jesus Christ from the dead into an inheritance, an erfenis, that can never be perish, spoil or fade. This inheritance, deze erfenis, is kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Hij is onze levende hoop. Hij heeft ons hoop gegeven. Levende hoop in jou. En er staat iets, ik lees hem ook uit het boek in het Nederlands. Staat het ook mooi. Lees nog even met me mee. Alle dank en eer is voor de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, die zo onvoorstelbaar goed voor ons is. Ik hoop dat je dat ervaart, dat je daar ja op kan zeggen. Hij heeft nieuwe mensen van ons gemaakt door Jezus Christus uit de dood terug te brengen tot het leven. En daarom leven we nu toe naar het eeuwige leven dat wij ontvangen zullen. Ik hoop dat dat waar is voor je.
Ik hoop dat het waar is voor mezelf dat ik inderdaad kan zeggen, ik leef toe naar het eeuwige leven. Er is veel gebeurd in de laatste 2 jaar met corona en onzekerheden, dingen die zomaar niet meer konden. We wisten het niet meer. We leefden op een gegeven moment van persconferentie naar persconferentie. Ik hoop dat we komende dinsdag echt weer een beetje ruimte enzovoort, boodschappen van ruimte krijgen. Maar er is veel gebeurd in die 2 jaar. En dan wordt eigenlijk komt dat, ik weet niet of jij dat ook zo ervaart, wat is nou echt essentieel en wat is nou echt belangrijk in je relatie met God? En deze wereld wiebelt en wankelt. Ik zei het in de eerste dienst ook. Het zou zomaar kunnen zijn dat wij, Nederland dus ook, Europa, komende week in oorlog raken met Rusland. Aan de grens van Oekraïne. Ik neem aan dat je dat een beetje wist. Dat toch geen verrassing voor je is. Iedereen wordt teruggeroepen. Alle buitenlanders worden teruggeroepen. Het is een gekke wereld waar we in leven. Ik weet niet wat dat voor consequenties heeft. Geen idee, maar het klinkt niet goed. En dan kom je... Wat is nou echt essentieel? En kan je nou zeggen voor jezelf? Heer, dank u dat we hier mogen leven. Dank u dat we als kerk en als persoon nog een missie hebben. Een taak, een roeping. Om mensen te helpen Jezus te vinden. Maar dank u, Heer, dat mijn echte hoop, mijn echte ogen zijn gericht op dat wat u voor mij heeft. Klaar liggen, mijn erfenis in de hemel bij u later. Dat is echt essentieel. En sommige COVID deed gekke dingen bij mensen. Sommige mensen zag je een beetje terugtrekken. Christen, een beetje van, ja, ik weet het allemaal niet meer. Sommigen hadden misschien de vraag, als God goed is, waarom laat hij dit gebeuren? Anderen beginnen juist te denken, Heer, wat is echt belangrijk. Mijn eeuwigheid bij u is echt belangrijk. Ik hoorde een voorganger niet zo lang geleden, pastor Chris Hodges, ik weet niet of je van gehoord hebt. En die zei, daar heb ik echt over nagedacht. Hij zei, een van mijn meest belangrijke taken als voorganger is to prepare people for eternity. Zo, die gaat diep. Ja, dat is waar, ja. We hebben een boodschap. We weten de naam waardoor je in eeuwig leven samen met hem kan komen. En wat een voorrecht dat we... Ik ben dankbaar voor CLC dat we proberen... Mag je de 30, doen we 30. Mag je 200, doen we 200. Livestream. Maar we proberen die boodschap niet te stoppen. Van mensen, er is een God in de hemel die van je houdt. En hij wil dat je hem leert kennen. Niet alleen voor nu, maar juist ook later. God heeft het, de erfenis die God al lang voor u heeft klaar liggen in de hemel. Een erfenis die door niks of niemand wordt aangetast. En zijn waarde nooit verliest. Opdat u op God vertrouwt, zal hij u beschermen. Hij zal u in zijn grote kracht bewaren, zodat u veilig bent om die rijke erfenis aan het eind van de tijd te ontvangen. En ik hoop echt dat dat dieper en dieper en dieper zakt bij ons allemaal. Ik had een oma, zij overleed toen ik 8 was. Maar ik kan haar nog goed herinneren. Zij was echt een gelovige vrouw. En oma van mijn vaders kant. En ze had het zo vaak hierover. Ik ga later naar de Heer Jezus. Ik ben een schaapje van de Heer Jezus. En jij, ik was een kind, 8 jaar, 7 jaar. Jij bent ook een schaapje van de Heer Jezus. En dan mag je in de hemel zijn, voor eeuwig, in het paradijs. En zij maakte mij op de een of andere manier... Oh. Nou, later, weet je wel, mijn ouders deden er niks aan. Dus je zakt helemaal weg. Het geloofsleven, eigenlijk niks mee gedaan. Nooit naar een kerk geweest. Totdat je dan echt gaat zoeken uit depressiviteit enzovoort. Maar ik ben zo dankbaar. Nu, ja, het is lang geleden. Maar ik hoor het dan nog zeggen. Alsof ze toen al het zaad zaaide. Eerlijk, dat is je bestemming. De Heer Jezus wacht op je. Ik heb dat verteld over het papiertje wat we vonden, toch? Heb ik dat hier verteld? Ja, heb ik verteld, ja. Dat papiertje wat we vonden in een park in Zwitserland op onze vakantie. Voor degene die niet... Er lag een klein papiertje in het park. En ik pakte het zo op een mooie zomerdag in Zwitserland. Dat lagen we meer van Lugano. En daar stond op... I love you, you're precious to me. I'm waiting for you, Jesus. Heb ik volgens mij ook vorige keer verteld. Maar zo mooi... En als we zeggen, hij is onze hoop. Onze hoop is niet de persconferentie dinsdag. Onze hoop is niet dat je weer een beetje gewoon kan gaan leven. Je hoop is niet uiteindelijk misschien een carrière of andere dingen. Of een partner vinden. Het allemaal wil God ook doen. Hè? Maar uiteindelijk, de echte hoop is dat. Wat de rijke erfenis die hij aan het eind van de tijd voor jou heeft klaarliggen. Waar de Heer Jezus kan zeggen, dankjewel. Ga in. Trouwe dienstknecht, in het feest van mijn Heer, van jouw Heer, van mijn vader en jouw vader. Vind die prachtige Heer Jezus na de opstanding, zegt tegen Maria, mijn God en jouw God. Wij hebben nu dezelfde God, Maria. We hebben dezelfde hemelse vader, Jezus en Maria bij het graf. Prachtig mooi. Ik hoop dat je daar
daarna uitstrekt. Wat er ook gebeurt in deze wereld, in je leven, ups en downs, maar je hebt een hoopvolle toekomst. Die Jeremia, dat staat hier niet bij, Jeremia 29 vers 11 is dat toch? Ik weet welke toekomst, I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Een hoopvolle toekomst, iets in Nederlands. Weet je wat dat geschreven is? Toen waren ze in ballingschap in Babylonië. En de Heer zei erbij, oh by the way, je blijft hier 70 jaar. Ik weet, ik heb een hoopvolle toekomst voor je. En dan kan je denken, nou lekker hoopvol, 70 jaar in Babylonië. Onder gevangenschap. En dan zegt de Heer, staat er, lees er maar bij, er staat hier, bouwhuizen. Neem mannen, vrouwen, vermenigvuldig. En zoek de vrede voor de stad Babylon. Dat staat er al, heel bijzonder. En dan staat er één regeltje bij. Als je mij zoekt met heel je hart, dan zal je me vinden. In die content, dames en heren. We hebben een beetje COVID gehad. Zij zaten in ballingschap in Babylonië. Daar komt de tekst vandaan. I know the plans I have for you. Plans to give you a hope and a future. Nou, dat was niet bepaald. Straks lezen we in Paulus, die in de gevangenis ook zulke dingen deed. Onze echte hoop is in de Heer. Romeinen 5 vers 3. COVID, de tijd die we hebben gehad de laatste jaren, is een test. Ik zeg niet dat de test van God gestuurd is, maar in het leven heb je testen. Situaties zijn testen. En 2 jaar lang, en allemaal op en neer, kerk open, dicht, half, en een klein groepje, grotere groep. Het is een test voor ons allemaal. Wij zijn er doorheen, hoop ik, want je bent hier. Maar het is een test. Wat doe je als dingen onzeker zijn? Wat doe je in je relatie met God? Wat doe je in je meebouwen met de kerk? Lees even met me mee in Romeinen 5, vers 3. En dat niet alleen. We prijzen ons zelfs gelukkig onder alle COVID-ellende. Omdat we weten dat de ellende tot verharding leidt. Verharding tot betrouwbaarheid. Betrouwbaarheid tot hoop. Deze hoop zal niet worden beschaamd, omdat Gods liefde in ons hart is uitgegoten door de Heilige Geest die ons gegeven is. Als je dit begrijpt en je weet dat het leven testen brengt, zoals wat we hebben meegemaakt met COVID, dan denk je, wacht eens even, als dit een test is, dan wil ik er goed doorheen komen. Die ellende die brengt volharding als ik er goed doorheen ga. Dus wacht eens even, ik laat me niet overweldigen door angst. Ik ga niet zitten te wachten tot het voorbij is. Ik ga volharden. Ik ga door. Ik ga door om Jezus te dienen. Ik ga door om te kijken wat ik wel kan doen. Ik ga door om te kijken hoe ik in het huis van de Heer kan zijn op de een of andere manier. Ik ga volharden. Als je dat doet, dan zie je betrouwbaarheid groeit. Betrouwbaarheid komt niet zomaar uit de hemel valt. Betrouwbaarheid groeit waar je ziet dat mensen doorgaan in moeilijke tijden. Volharding. Doorgaan in moeilijke tijden. God is het allerbelangrijkste. Ik wil mensen helpen om de boodschap van hoop te brengen. Juist nu wil ik ze helpen. Voorzichtigheid is één ding. Maar angst en bezorgdheid is niet van de Heilige Geest. Ik wil mensen helpen om daar door die test heen te komen. Door de volharding. En dan zien we, je bent betrouwbaar. God ziet, je bent betrouwbaar. Je doet wat je kan. Je probeert te doen wat je kan. En die betrouwbaarheid geeft hoop. Als het ware, mensen zijn al door het een en het ander heen gegaan. En ze zijn blijven staan. Gaan door om te dienen. Wat ik van Daniel Wendy zo waardeer. Wij allemaal gaan door dingen heen. Maar ze staan hier en zeggen, wij gaan door met dienen. We gaan doen wat we kunnen. We brengen het woord enzovoort. Dat is mooi. Dat is betrouwbaarheid. Dat is volharding. En dat brengt hoop. En deze hoop zal niet beschaamd worden. Zie je dat wij een hele belangrijke rol hebben. Actieve rol in het bouwen van hoop. Het is niet alleen maar een soort wanhoop. Ja, nou ja, uiteindelijk komt alles goed. God wil hoop bouwen in ons. Dit was nummer 1, nummer 2, puntjes, een paar puntjes heb ik. Vertel de mensen. We hebben dat mooie liedje van vroeger, Ellie Rickert. Vertel het aan de mensen dat Jezus leeft. Kent iemand dat nog? Hè? Oh ja, dat hoorde er ook nog bij. Ja, dan riep je alle kindjes Jezus. Ja. Maar hier 1 Petrus 3 vers 15. Wees daarom niet bang voor de mensen. Laat u door niks in verwarring brengen. Dat was ook een test van de afgelopen paar jaar. Niet in verwarring brengen. Erken Christus als Heer. En eer hem met heel uw hart. Vraagt iemand u waarop de hoop die in je leven gebaseerd is. Wees dan steeds bereid om te verantwoorden. Doe dat dan vooral zachtmoedig en met respect. Je moet maar kijken wat je ervan vindt. Sommige mensen zullen misschien zeggen, we moeten de straat op. We moeten evangeliseren.
moet er de straat op. Ik weet niet of dat werkt in het Westen. Wat ik wel weet, is wat Rich Wilkinson zei dat pas geleden op de vorige conferentie, onze leidersconferentie. You want to reach people? Build a healthy church. Als jij je vrienden mee kan nemen naar het huis van de Heer en God raakt ze aan, harten beginnen te veranderen, open te gaan voor Gods liefde. Dat is volgens mij nog steeds de beste manier van werken. Nou, hier staat, om het nieuws van God te brengen. Hier staat, als iemand vraagt naar de hoop in jou. Hier is haar hoop en daar hebben we het over vandaag. Wees dan altijd bereid om te antwoorden en doe dat dan met wijsheid. Doe dat zachtmoedig en met respect. Niet in Rotterdam, maar ergens, een heel andere hoek van het land, heb je misschien wel mensen. Die zijn gelovig. Maar ze komen het allerlaatste binnen op hun werk. Ze zijn het eerste weer weg. Ze halen nooit een kopje koffie voor iemand anders. Ze zitten altijd te mopperen over het weer en over het nieuws. En op een dag denkt, ik moet natuurlijk wel het evangelie brengen. Wacht even, daar hebben ze het over gehad in de kerk ook. Ja, moet ik doen. En dan begint hij te vertellen. En dan denken je collega's, oh nee, niet dat ook nog. Niemand was nieuwsgierig. Kunnen wij zo leven op je werk, in de straat, op je sportschool, sportvereniging. Zo leven dat mensen nieuwsgierig gaan worden. Dat is een uitdaging, dat is niet zo makkelijk. Maar het kan, ik weet dat het moet kunnen. Dat mensen beginnen te vragen, hey joh. Ik zie dat jij er dan toch anders mee omgaat. Vroeg of laat. Ik heb gemerkt, ik weet niet hoe het bij jou is. Ik heb 10 jaar bij KPN, bijna 10 jaar volgemaakt op het kantoor. En in de grote groep was meestal, niet zo heel veel, hè. Was er altijd wel één die ging gelijk een gekkigheid mee uithalen. Maar 1-op-1, daar had ik vaak wel momenten. Ja. Ga jij elke week naar de kerk? Ja, joh. Dat moet zeker. Ik zei, nee, dat moet niet. Dat is zo'n vraagje, weet je wel. Zo'n veilig vraagje. Kijken hoe. En daar bid ik voor. Heer, ik wil dat ik gesprekjes krijg. Ik wil dat mensen uit de straat komen met vragen en noem maar op. De uitdaging. Zijn mensen nieuwsgierig gemaakt door jou en mij in de manier waarop we leven? En beginnen ze te vragen, heel voorzichtig misschien. Wat zoek je toch in die kerk? Zit je daar nou elke week? En dan ga je een klein beetje. Ik zei het vaak zo, even als vaker vertel, ga ik naar mijn volgende punt. Met KPN zei ik altijd, ik heb naast KPN nog een hobby, zei ik dan. Maar daar willen jullie niks over horen, hè? Dat respecteer ik, hoor. En dan krijg je in de gang, bij de koffiemachine, 1-op-1, weet je wel. Dat ging zeker over de kerk van jou. Ik zei, nou, eigenlijk gaat het over mijn geloof, mijn relatie met God. En dat geven we vorm in de kerk. En dan had ik dacht, yes, het is weer gelukt. Ik wil het evangelie delen, maar wel op een manier waar een hart een beetje nieuwsgierig is. Oké. Onze hoop willen we delen aan degene die dat vragen. Ik wil een paar minuten nemen over iets waar we het veel over hebben gehad de laatste tijd. Mental health. Mentale gezondheid. Gewoon een paar minuten. Ik ben geen psycholoog, ik ben geen therapeut. Een paar sleutels die bij mij in ieder geval voor mij belangrijk zijn. Volgens mij voor ons allemaal. Mentale gezondheid in dit alles. Als er hoop groeit, dan groeit de gezondheid. Dat mag je begrijpen. Dan komt er iets van, hey, vind je niet mooi dat de Bijbel zegt, He is the lifter of my head. Hij heft mijn hoofd omhoog, staat in de Nederlandse Bijbel. Dat is echt zo. Hij geeft hoop. Nou, Matthäus 11, vers 28, die kennen we wel, hè. Kom tot mij, alle die vermoeid en belast zijn, ik zal je rust geven. Neem mijn juk op je en leer van mij, want ik ben zachtmoedig en nederig van hart. En je zal rust vinden voor je ziel. In Den Haag is er iemand, die man is eigenlijk pas tot levend geloof gekomen. Ik zal het maar geen naam noemen. Hele leuke vent. En God doet alles, elk gebed wordt verhoord. En hij krijgt een huis en hij, in Den Haag, een wonder. En hij krijgt een baan en hij zit nu op de Alfa. En alles is geweldig. En dan zegt hij tegen mij, ja, dat doet God gewoon toch allemaal. Dan komt hij met een hele lijst wat God allemaal weer gedaan heeft. En ik zeg, ja, mooi, hè? En ik denk bij mezelf, ik loop al een paar jaar langer mee, maar die lijst is bij mij niet nou altijd even. Ken je dat of niet? Het lijkt soms wel dat de Heer voor nieuwe christenen extra goed is of zo. Ik weet niet of ik het precies moet uitleggen. Hier staat, kom tot mij, alle die vermoeid en belast zijn. De Heer Jezus zegt het, worstel je met depressiviteit, met burn-out, met bezorgdheid, met misschien wel paniek, met onzekerheid, noem al die dingen. En de Heer zegt, kom bij mij.
duidelijk. Kom bij mij. Elke dag ga naar hem toe. Ik ga je rust geven. Maar dan komt deel 2. Leer van mij. Neem dat juk op je. Weet je wel, die twee ossen zo samen. De Heer heeft een taak voor je. Elia zat in de grot, weet je. En God zei, wat doe je daar? Ik heb nog een opdracht voor je. God heeft een opdracht. In beweging komen met de Heer Jezus samen. En dan zegt de Heer, leer van mij. Ik ben zachtmoedig en nederig. En dan ga jij leren hoe je rust kan vinden voor je ziel. En daar, dames en heren, zitten we allemaal ergens op die journey. Hoe vind je nou rust? Hoe wil de Heer dat laten zien? Een paar gedachtes. Erken dat je strijd vooral zit in je denken. Het begint in je denken, niet in je emoties. Als wij zoeken vrede. Heer, geef me vrede. Geef me vreugde. De vreugde van de Heer is mijn kracht. Nehemia achter dat. En dat is oké. Okay, de Heer wil het geven, maar vinden. Romeinen 12 vers 2 zegt niet voor niks. Word vernieuwd door de vernieuwing van je denken. De grootste strijd kan wel eens liggen. Niet in je gevoel in de eerste plaats, maar in je denken. Stel je voor, als wij gaan vechten tegen depressiviteit, tegen angst, tegen bezorgdheid, vechten tegen eenzaamheid, vechten tegen... Joh, laat ik je zeggen, dat ga je niet volhouden. Uitermate vermoeiend. Daar hou je niet van. Dat gevecht ga je nooit winnen. Uitermate vermoeiend. Maar alleen maar slechter van. De Heer wil ons helpen om van binnenuit de waarheid die Hij over ons zegt, zijn liefde voor ons, al die dingen die God over ons zegt, dat begint te groeien, zodat kracht groeit van binnen, zodat je in je denken gaat veranderen en dat het je gevoel volgt. Want dat is een ander sleuteltje. Heel vaak volgt uiteindelijk, dat duurt soms even, je gevoel, je denken. Niet andersom. Dus richt je op het nieuwe denken, zodat je gevoel erin mee begint te komen. Je denken is zo superbelangrijk. Weet je, als je begint te realiseren, de vijand... Super, voor mij heel belangrijk is de vijand, een belangrijke sleutel, probeert mij op een zijspoor te brengen in mijn geloof. Op een zijspoor. Op een soort zijrangeerding. Met uiteindelijk waar het dood loopt. En ik, dat wil ik niet. Ik wil Jezus dienen. Ik wil hem geloven voor nog heel veel mooie dingen. En ik wil niet op een zijspoor komen door mijn verkeerde denken van angst, twijfel, onzekerheid, noem maar op. Je oude patronen, als je bepaalde gedachten heel veel hebt gedacht, dan krijg je dat karrenspoor in je denken. Weet je wel, die patronen in je hersenen, kunnen ze zelfs zien op een scan en zo. Karrensporen van denken, die is, ik heb jarenlang met heel veel afwijzing geworsteld. En dan lag er een diep karrenspoor. En als er dan iemand een beetje of niet keek of niet gedacht, zie je wel, hup, dan zit je weer in dat karrenspoor. En de Heer wil je helpen om nieuwe karrensporen aan te leggen van Gods waarheid. En dat, ik zeg het je eerlijk, is hard werken. Samen met de Heer kom je een heel eind. Het begint in het nieuwe denken wat God je wil geven. Als je een briefje van 50 krijgt, dit wordt ook gebruikt bij Freedom in Christ, geloof ik, hè? En je denkt, dit klopt niet. Dat is een vals briefje. Hoe weet je dat? Omdat je, hoop ik voor je, heel vaak een echt briefje van 50 jaar hebt gehad. En je weet gewoon, dit is niet echt. Hoe weet je dat? Ja, weet je niet. Het is gewoon niet echt. Het voelt niet. Het is zoals een echte voelt. Als we ons denken beginnen te vernieuwen met de waarheid van God, dan begin je de leugens langzaam maar zeker steeds meer te ontrafelen. Als de vijand komt met afwijzing, met twijfel, met bezorgdheid. Wacht even, dit is vals. Dit is niet echt. Ik weet wat God over me zegt. Dat was deze man, Kees Bot. Sommigen van jullie kennen hem. Zakenman, eigen bedrijf. Alles ging fout. Christen, maar alles ging fout. Zijn bedrijf failliet. Zijn vrouw bij hem weg. En toen zat hij thuis alleen in zijn kamertje, woonkamer. Helemaal in de put. Een gebroken man. Eenzaam, stil in huis, vrouw weg, bankroet. En toen zei hij, God, wat denkt u eigenlijk over mij? En toen kreeg hij deze gedachte, ik ben stapelgek op jou. En toen dacht hij, ik ben niet zo stapelgek op mezelf, als ik eerlijk ben, in deze situatie. En hij begon zich te realiseren, God denkt heel anders dan ik over mij. En zo begon de journey van herstel, nieuw denken.
Er is een meisje bij ons in de kerk, die heet Shirley. Sommigen van jullie kennen haar. Ze werkt ook een paar dagen in de week op kantoor in de CLC in Den Haag. En ze is inmiddels hoogzwanger. Dus als je denkt, oh die, ja, ja. En ik zeg vaak tegen haar, Shirley, wat heb je toch een mooie naam. Dit is een goede oefening om je denken te vernieuwen met de waarheid van God. En dan zeg ik tegen haar, als ik haar tegenkom op de gang, en soms doe ik het wel eens in de dienst. En op een gegeven moment zegt ze, nou, dat weet ik wel een keer. Ik zeg, ja, maar je hebt zo'n mooie naam. Shirley. Shirley goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Dat is het laatste stukje van Psalm 23. Ik zeg, Shirley, elke keer als ik jou zie, dan denk ik daar weer aan. Je bent een grote bron van zegen, alleen door je naam al. Als je wil je denken vernieuwen, Shirley, zeker weten. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Alle dagen van mijn leven zal de Heer bij mij zijn. Voor me, achter me, rondom. Helm des heils, helm van redding. God, mijn denken wordt vernieuwd door zijn redding. And I will dwell in the house of the Lord forever. Ik zal in het huis van de Heer verblijven, staat in het MG. Wonen bij hem zijn in Gods huis. Ik weet, ik heb het huis van de Heer nodig. Ik ben een beetje gekleurd als vroeger, maar dat zegt de Bijbel. We hebben elkaar nodig. Je hebt het nodig om vernieuwd te worden. Je denkt door goede relaties, goede vriendschap. Je bent alleen veel te kwetsbaar. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Word vernieuwd door je vernieuwen van je denken. Ik sluit af. Spreuken 23 vers 7, die heb je ook vaker gehoord. As a man thinks in his heart. Thinks, niet feels. Thinks in his heart. Zo is hij. Zoals je denkt in je hart, zo is hij. En ik zei tegen Mathilde gisteren, ik ben weer een beetje, kijk met heimwee terug naar de serie die we ooit deden, Doelgericht Leven. Dat er een doel is in je leven. Dat je denkt, ja, maar wacht eens, ik ga ergens heen. God heeft een plan. Hij heeft die 5 doelen die Rick Warren toen heeft opgesteld. En misschien gaan we alweer een keertje doen. Joost van Zouk, ja, ik denk er ook nog steeds aan. Doelgericht leven. En Mathilde zei gisteren dus niet gevoelgericht leven. Ja, dat zeg je goed. Doelgericht leven. Jezus beter leren kennen. Hem aanbidden, hem dienen. Mensen helpen hem te vinden. Je zal zien dat dat heel gezond is voor je eigen denken. Vader, dank u wel, Heer, voor uw woord, uw aanwezigheid in ons midden. Heer, we spreken uit dat u dicht bij ons bent. In ons hart. In ons denken, in onze woorden, onze lippen. En ik vraag voor iedereen hier, Heer. Ze sterk zullen zijn, gezond in ons denken zullen zijn. Steeds meer zullen groeien in de waarheid van uw liefde. Van uw hoop voor ons. In Jezus' naam. Als we zo bezig zijn in gebed, wil ik nog één laatste uitnodiging doen. Misschien heb je nog nooit heel bewust hardop gebeden. Heer, ik leg mijn leven in uw handen. Of voel je dat het goed is om nog eens een nieuwe toewijding echt te maken. Echt weer. Zeg, nee, Heer, vergeef me. Ik zat wel overal en nergens, maar niet echt bij u. Dan is dit gebed ook voor jou. Dus ik wil je vragen als je wil om je ogen te sluiten. Om hardop na te bidden. Om de Heer uit te nodigen in je leven. Zullen we dat doen? Heere Jezus, dank u wel voor deze dag. Dank u wel voor uw liefde. Dank u wel voor uw goedheid. Vergeef mij voor alle verkeerde dingen. U wilt mij vullen met uw vrede. Met uw denken over mij. Met uw vreugde. Heer Jezus, wees vanaf vandaag mijn leidsman. En mijn redder. En mijn allerbeste vriend. In Jezus' naam. Amen. Amen. Hey, als je een keuze hebt gemaakt of meer wil weten, er zijn mensen hier die je graag helpen. En we hebben een Nieuw Testamentje voor je gratis als je dat nog niet hebt. Dus doe de journey, doe het leven niet alleen. We zijn er voor als kerk om je te helpen. Helemaal goed, we gaan de Heer nog gaan bidden met een nummer. Straks de DNA lunch voor iedereen die wil. Team, leiders graag in ieder geval. Team. En verder, als je denkt, ik wil ook in een team, ben je van harte welkom. Dan gaan we 20 minuten nog even lekker praten over cultuur en zo. Maar eerst weer even lekker naar de Heer toe. Dank jullie wel, worship team.
krachtige conferentie voor vrouwen. Dit keer met een extra avond, creatieve items, mooi onderwijs en een prachtig thema. Strong. Strong in relaties, als single, in je emoties, bij het opvoeden van je kinderen en in vriendschappen. Ik hoop dat jij je opgeeft en dat jij komt. Het is een echte aanrader. Yes, een hele mooie live conference, speciaal voor de ladies. Alle dames enthousiast? Yay! Oké, dan. Heel mooi. En ik heb nog iets leukers voor je, want wie er jarig is, die... trakteert, juist. Dus we mogen een kaartje weggeven voor de live conference. Sorry mannen, het is voor de dames. Maar dan weet je dat. Doe ik straks aan het einde. Help me herinneren, goed. Hey, er komen mooie dingen aan. En die beamer doet het nog, dus daar kunnen we het zien. Maar er komen mooie dingen aan in de komende weken. Dus pak even je agenda erbij en noteer het even. Super tof als je erbij kunt zijn. Er is vanavond om 7 uur in Den Haag iets heel bijzonders. En dat loopt een beetje vooruit op morgen, want morgen is een speciale dag. Tenminste, voor sommige mensen. Of morgen, welke dag is morgen? Valentijnsdag. Ja, heel goed, heel goed. Dus vanavond is er... Hij wordt heel enthousiast, Henk. Vanavond is er in de basement, in Den Haag, is er de Couples Night. Dat is voor de City Pointers. En dat is 18 tot ongeveer 28 jaar of iets ongeveer rond die buurt. Maar dan weet je dat je van harte welkom bent als je City Pointer bent en je hebt een relatie of je bent getrouwd. Goed? Voor de Couples Night vanavond om 7 uur. Heel erg mooi romantisch zal het wel worden. En vooral heel erg goed voor je. Hey, en straks is er dus DNA Lunch. Wat je dus van harte bij welkom bent als je dus lid van het team bent enzovoorts. Maar weet even dat als we binnenkomen, komen we via die kant binnen. Maar we gaan via die kant naar buiten. Dus dat is voor de zekerheid, noem ik dat even. Dan, live conference. 11 en 12 maart. Speciaal voor de dames in Den Haag. En het zal 11 maart is vrijdag in de avond zijn. En 12 maart is overdag. Het begint om 10:30 uit mijn hoofd. Even kijken hoor, had ik het hier staan. 10:30 tot 6 uur, ja. Hey, maar ik mag een kaartje weggeven. En dat gaan we op een hele speciale manier doen. Ik wil even weten, wie heeft er nog geen kaartjes? Steek even je hand op, nog geen kaartje? Ja, oké, ik zie. Oké. Nou, diegenen moeten even stand-by blijven. Blijf even stand-by. Ik ga je vertellen wat je mag doen om een kaartje te bemachtigen, oké? De eerste van degenen die geen kaartjes hebben... Maar als je zoiets hebt van, oh, ik zou graag die en die mee willen nemen. Maar dat, weet je, dan mag je ook meedoen, goed? Oké. De eerste die heel hard roept haar eigen naam. Sharon! Wie hoorde ik? Jullie riepen Sharon, hè? Nou, volgens mij Sharon... Hebben ze je gewoon, mijn moedje gewoon. Oké, Sharon heeft hem gewonnen. Bij deze. Sharon, kom straks even naar me toe, dan regelen we dat even. Volgens mij kom je er niet onderuit. Helemaal te gek. Hey, hartelijk bedankt. Ik geef even de microfoon graag weer even terug naar Pastor Errol. Mag ik de microfoon aan u geven? Want we willen heel graag dat u ons zegent. Bedankt voor het geweldige woord. Echt zo gezegend. Dank u wel. Dank u wel. Ja, we genieten ook van jouw enthousiasme, had ik al gezegd. Hè? Hey, laten we vandaag gaan de zegen uitspreken. We geloven voor een mooi seizoen voor deze kerk. Hè? Nieuw seizoen. We hebben rust gehad, hè? Dat hebben jullie al gemerkt, of niet? Nou. Maar nu is het 8e jaar, dus nu gaan we weer vol enthousiasme, vol verwachting. Daring expectation. Echt, zongen we dat in een lied. Niet alleen maar zomaar expectation, maar daring expectation. Wat is onze... Ja, in Nederland zou je zeggen, stoutmoedige verwachting van de Heer. Hij is goed en hij doet goed. Hij, weet je, de Heer Jezus geeft zijn leven voor de kerk. Heeft hij gegeven. Hij voedt en koestert ons. Dus hij wil zo graag dat we nog heel veel mensen thuis zien komen hier. Nieuw leven ontvangen. Supermooi. Heb je er zin in komend jaar? Vader, dank u wel Heer voor het voorrecht om uw volk te mogen zegenen. In Jezus' naam. Iedereen hier, de kleintjes, alle leeftijden. Wees gezegend met de liefde van de Heer Jezus. Wees gezegend met zijn hoop in je hart. Wees gezegend met zijn vreugde, zijn goedheid, zijn genade, zijn glimlach over je leven. Wees gezegend met vrijmoedigheid om mensen te helpen te vertellen over de hoop die Jezus heeft gegeven aan jou. In Jezus' naam. En iedereen zei amen, amen. Maar...
Ja, als we jarig zijn, dan gaan we natuurlijk feest vieren. Dus we hebben daar een item voor en ik wil jullie allemaal vragen om mee te vieren. You guys are ready? Oh, my life is all the better with you. Belonging to your family is the greatest thing in my life. So every day of my life, I'ma tell my world how good it is to be a part of this. There's nothing else that could compare to this. I'm more talked by the thought of how we can join together and not separate. You, me, the church, that's us. Hey, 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 hey! Are you guys ready? Yeah. I once said nothing, then you found me. You called me out until you found me. There's nowhere else that I would rather be. I'ma tell my world about it. I can hear the church bells ring. The sound of the fam, you and me. All the parts come together, you and me. I'll tell my world about it. Oh, my life is all the better with you. Belonging to your family is the greatest thing in my life. So every day in my life, I'll tell my world how good it is to be a part of this. There's nothing else that could compare to this. I'm adopted by the Father. Up. We come together to praise Him. Whoa. Side by side in the presence of God, we stand together with one heart. In one accord, now we lift Jesus up. We join together to praise Him. Whoa. Side by side in the presence of God, we sing together.